We gaan aftellen naar het WK Gravel. Dit is Code Gravel aflevering 1. Wat leuk dat je kijkt naar de allereerste aflevering van Code Gravel, waarin we jouw kennis laten maken met de snelst groeiende tak in de wielersport, namelijk gravelrijden. En wat is er nou mooier om dat te doen hier in het mooie Limburg? Straks meer details, maar we beginnen met de vraag van de dag. Wie is regerend wereldkampioen gravel bij de mannen? Denk jij dat te weten? Laat het hieronder achter. Gravelrijden, fietsen op onverharde wegen. Jordan Habets is een van de deelnemers en rijdt normaal op de weg, maar heeft zijn liefde voor de gravelfiets nu ook gevonden. Een beetje alsof ik opnieuw begin met het fietsen of zo. Ik heb natuurlijk wel wat wedstrijden gereden, maar ja, toch nooit een seizoen op die manier aangevangen. Dus ja, ik ga er eigenlijk wel een beetje blind in. Een gedurfde, maar zeker geen onderdachte keuze. De 23-jarige renner maakte dit seizoen voorzichtig kennis met het gravelen. En won meteen 2 wereldbeker gravelkoersen. In Drenthe en in Zweden. Ik ben geen veelwinnaar op de weg, dus mijn vorige overwinning op de weg was al van 2 jaar geleden. Dus ja, ik moet zeggen dat het toch wel heel fijn was om weer een beetje de bevestiging te krijgen dat het er nog wel in zit. Dit seizoen combineerde Habets de 2 disciplines nog naast elkaar. Maar een keuze maken is onvermijdelijk. Ik merk dat het best wel lastig is om steeds te wisselen van wegfiets naar gravelfiets. Het is toch wel sowieso een andere fiets, is altijd wel even wennen. En ja, de bochten zijn anders en het is toch heel technischer. En je bent toch meer je hele lichaam aan het gebruiken in plaats van eerder alleen je benen wat je op de weg hebt. Ja, ik moet zeggen, toen ik vorig jaar begon met gravelen, dan ontdek je je eigen regio een beetje helemaal opnieuw. Omdat je allemaal wegen tegenkomt waar je nog nooit bent geweest. Dus. En richting de finale in Maastricht heb je dan nog een best wel taai klimmetje naar berg toe. En ik denk eigenlijk dat ook wel een beetje de scherprechter van de wedstrijd gaat worden. Ik weet van mezelf dat ik niet de topfavoriet ben hier. Dus ik ga zoveel mogelijk mee proberen te liften op de grote mannen. En hopen dat ik er in dat klimmetje naar berg toe bij kan blijven. En dan heb ik best wel vertrouwen dat ik nog een mooie sprint kan uitrollen op de groene lopen. Voor volgend seizoen moet hij wel nog op zoek naar een nieuwe ploeg. Een gravelploeg uiteraard. Ik heb wel contacten met ploegen, maar ik heb nog geen concreet contract voorgeschoven gekregen. Een WK kijk ik toch wel heel veel ploegen naar. Ik denk dat het voor mij onrealistisch is om in een WK hier top 10 te gaan rijden. Maar top 20 zou ik echt wel heel tevreden zijn. En mocht ik top 20 rijden, dat wel nog een positieve invloed op mijn zoektocht zal hebben. 3000 deelnemers rijden over de wegen tussen Beek en Maastricht. En dat betekent dat er veel georganiseerd moet worden. Zelfs de voetballers van RVU uit Rotem hebben hun hele wedstrijdschema omgegooid. Altijd gezellig in het weekend op het terrein van de voetbalclub RVU. Rotem vooruit. Als het eerste speelt en het zonnetje schijnt, zijn er veel fans langs het veld, maar natuurlijk ook in de kantine. Maar tijdens het WK Gravel zal het hier op zondagmiddag heel anders zijn, terwijl RVU hier op achterstand komt. Op het voetbalveld van RWU is het behoudendste jeugdwedstrijd op zaterdagmorgen, de veteranen op zaterdagavond en de tweede op zondagmorgen, vervroegd. Is het zondagmiddag is het doodstil. Ja, want deze velden zijn tijdens het WK niet meer bereikbaar. De gravelrijders rijden namelijk precies een rondje rond het veld op weg naar de finish. En het veld wordt omsloten door het spoor en de A2. En dus is de wedstrijd van het eerste verplaatst naar IJsden. Ja, geen probleem als dat zo te regelen is onderling, maar qua clubs. En jij helpt daar het WK mee, gravel. Ja, prima. Dat is best uniek. Tenminste, WK Gravel is al uniek voor Rotem zelf. En dat het zondagmiddag dan heel stil is, omdat we dan geen thuiswedstrijd hebben. Dat klopt. De club heeft goed meegedacht met de organisatie van het WK Gravel. Dat doen ze graag, maar dat weekend zullen er dus geen centjes verdiend worden voor de club. Ja, dat is sowieso minimaal allemaal. Ja. Alles wordt bezuinigd, allemaal. Ja.
Dus die paar tientjes kunnen jullie missen? De kantine is onze melkkoe natuurlijk van de vereniging. Dat we 4 zondagen achter elkaar, dat we eigenlijk op zondagmiddag geen wedstrijd van de eerste hebben. En dat is natuurlijk wel het aantrekkelijkste normaal gesproken voor de kantine. Maar goed, de spelers willen best schuiven naar IJsden. Maar een kratje bier als bedankje, dat zou natuurlijk wel leuk zijn. Nou, dat zou lekker zijn, ja. Dat zou lekker zijn. En dan ook nog 3 punten, dat zou helemaal top zijn dan. En zo helpt de ene sport de andere. En hoopt RVU dat het sportcomplex in IJsden meer geluk brengt komende zondag. We gaan de collegebanken in. De komende 5 afleveringen krijgen we steeds meer uitleg over de gravelfiets. En in deel 1 gaan we het hebben over de banden. We hebben hier een band van een racefiets en hier een band van de gravelfiets. Groot verschil zit hem eigenlijk in de breedte van de banden. De racefiets rijdt een band al vanaf 28 of 30 of 33 mm in de breedte. Terwijl de gravelband gaat al in breedte vanaf zeg maar 38, 40, 45, soms tot 50. Dus veel bredere banden. Waardoor je ook zeg maar meer grip hebt in de bochten en ook wel lage druk mee kunt rijden. En er zit natuurlijk meer profiel op. Dan kun je ook kiezen uit verschillende modellen. Zeg maar, ondergrond, als je echt modderig is, kies je wat meer profiel. Is het zo als zanderig en wat een beetje hoppelig is, kies je iets voor zeg maar, tussenin profiel. Ook daarin kun je kiezen. De meeste mensen kiezen wel een beetje voor een gemixt loopvlak. Aan de zijkant iets meer profiel en middenin iets minder profiel, zo gezegd. Ja, zie je ook steviger wat betreft lekrijden? Wat je heel veel gaat zien bij gravelbanden is dat de binnenband wordt vervangen door een sealant, dat is een witte vloeistof die ervoor zorgt als je lek rijdt dat de vloeistof naar buiten gaat door de druk die erin zit, door de op wordt gepompt. Als je gewoon blijft fietsen, dan wordt het gat gewoon dicht vanzelf. Dat is wel heel erg handig. Dat is zeker handig. Dat mag je gewoon plezier aan het fietsen sowieso, hè? Algemeen aan gravel, dat je gewoon echt kunt fietsen en niet meer lek hoeft te rijden of niet hoeft te vervangen om een binnenbandje. En wil je nou nog meer uitleg over de gravelfiets? Kijk dan naar de volgende aflevering van Code Gravel. Tot slot nog even het antwoord op de vraag. Die zie je hieronder in beeld. Bedankt voor het kijken en graag tot de volgende keer.